probeer 2 keer in de week dit toch wel te doen. Als het weer een beetje met zit, dan ben we wel even op pad. Ja. Dus het kan correct even vandaag. Want er is nog meer drukte? Nou ja, het werk roept vanmiddag ook weer, hè. Ik ben ook wel gewoon 32 uur in de week aan het werk. Ja, wat dorst? Ik zit hier in Bolzwart in het verpleeghuis in Bloemkamp. Dat is een revalidatieafdeling en daar werk ik als broeder. Ja, als je een bushalte hier, ja, dat is de ideale plek, hè. Vlak voor dat we de bus instappen nog even een peukje smoken en nou ja, we moeten er meteen, we smieten me weer op straat. Ik hou er natuurlijk wel van dat de stadje Bolzwart mooi schoon blijft. Daar doen we het uiteindelijk voor. Ja. Maar hoe is dat begonnen dan? Ja, wij hebben in Bolzwart nog een een man rondlopen die schoonmaakt, Open van der Meer. En die heeft ooit een keer, nou ja, een jaar of 5, 6 geleden, een oproep van ja jongens, het wordt steeds schoner in Bolzwart. Maar willen je mij helpen? Want ik ken het eigenlijk niet alleen. En toen dacht ik, ach nou ja, ik heb wel eens even de stad ingegaan. Ik kreeg van de gemeente een mooi griepeke. En toen viel het mij eigenlijk wel op dat ik voornamelijk peuken vond. Ja, ook wel heel veel zwerfafval. Maar de peuken, ja, dat ging wel door. En toen ben ik mij daar met name ook naar concentreren. Want ja, zo'n peuk dat is makkelijk futgooid, het is heel klein. En de mensen zien het niet, maar het is eigenlijk het meest smerige en het meest verontreinigende stukje zwerfafval wat je vinden kennen. Eén peuk ken, nou, er binnen mening wat over verschilt. Eén uit 100 liter grondwater en de andere uit 1000 liter grondwater verontreinigen. Maar ik vind 1 liter al te veel. Dus ik denk ja, elke peuk die ik opraap, nou ik heb er nou alweer bijna 100. Dat scheelt er weer 100 tot 100.000 liter. Oh, goed dat hij dat opruimt. Ja. Geweldig. Ja, het moet toch eventjes, hè. Het staat een beetje schoon. Ze gooien alles neer. Zie je, Het is niet voor de lol. Nee, uiteindelijk niet, nee. Niet? Nee. Ik stoor mij aan zwerfafval en dan kan je het laten liggen. Ja. Maar je kunt het ook opruimen en dan leidt het er niet meer. Ja, maar succes ermee. Ja, nee, dankjewel. Ja, nee, fijne dag nog. Doeg, doeg. Het is wel leuk om complimentjes te krijgen. Je doet het er niet voor. Maar dat steekt ook wel aan. Hè. Ik heb ook al mensen gehad die zeiden, goh, wat goed dat ze het doet. En nou, wij nemen voortaan ook een plastic zak met daar wij gaan opruimen. Ja. Maar ik wil negatieve reacties. Ja, helaas wel. Hè, er zijn sommige mensen ja, die vinden het maar kinderachtig wat ik doe. Maar ja, dat is voor hun. Ik bedoel, daar slaap ik niet een spruit minder om. Toen ik de 25.000ste peuk vond, heb ik ook wel eens een reactie gekregen. Een automobilist doet het raam kopen. Hé, peukje! Ik denk, hé, dat is een leuke bijnaam. Ik noem mijzelf op Twitter Mr. Peukje. Ja. Of op Facebook. En op zijn manier, ja, draai het om naar het positieve. Want ze zeggen ook wel eens, ja, morgen leggen die 150 of die 200 peuken die snel vol is, leggen er alweer. Ja, maar die van nou, die leggen er niet meer. En ze moeten een beetje de gedachte positief houden. Nou, soms dan, als ik wat vaker bezig geweest ben, dan kan ik de straat eigenlijk niet meer inlopen om te zien van, oh nou, daar leidt er weer heen, daar leidt er weer heen, daar leidt er weer heen. Dus ja, je bent wel constant, ik moet soms wel even goed ja, niet meer naar de grond kijken en voor die kijken, want anders dan kom ik er niet. Ja. Ja. Dus die leven wordt wel een beetje beheerst door peuken? Ja, uiteindelijk wel, ja. Ja, vroeger wel geprobeerd. Hè. Ik heb op een technische school zitten, daar rookten alle jongens. En dan ben je stoer. En 2, 3 keer is het geprobeerd, maar ik had echt zoiets van, nou, is dit nou lekker? Nee, totaal niet. Nou kijk, dit is ook weer zo'n plekje. Nou, de hangjeugd die zit hier, de prullenbak zit er naast. Maar de peuken smieten we gewoon op straat. Maar dan maak je van elke peuk een foto, of is het zo mooi? Ja. Ook nog ooit een hobby van me geweest, fotografie. Maar dat doe ik niet omdat ik het leuk vind. Dat doe ik met een app. En daarmee kan je op een kaart registreren wat je vindt en waar je het vindt. En dan kan je bijvoorbeeld in de gemeente zeggen, nou kijk, daar en daar leidt heel veel zwerfafval, peuken of blikjes of weet ik veel wat. En dan kan zij daar bijvoorbeeld wat mee doen. Nou, dan kan dit nusje fut. Voor vandaag zit het er weer op, ja. Nou, zo'n kleine 300, 350 denk ik. En die liggen niet meer in Bolzwart op straat. Die ben fut.